Op die prachtige tribune, die DVS-tribune, die geel-zwarte tribune, daar zit Jan van Willigen. Dat is de nieuwe keeper dit seizoen van DVS 33, te midden van nog drie andere keepers. Dat is natuurlijk wel een hele goede zaak, hè Jan? Ja, ja, het is mooi dat we met zoveel zijn eigenlijk. En het is lekker trainen zo met veel keepers, dus daar ben ik eigenlijk niet gewend. Ik heb niet eerder meegemaakt dat het met zoveel keepers zijn, maar toen het bevalt heel goed. Dus, ja, en ja. Concurrentie maakt je alleen maar beter, hè, denk ja, ik. Ja, absoluut, dat is alleen maar goed. Dus ik ben ook niet anders gewend de afgelopen jaren, dus ja. Wat dat betreft prima. Ja, ja. Je hebt diverse clubs gehad. Je bent begonnen, dacht ik, bij IJsselmeer van ons, klopt dat? Ja. Ja? Ja, ik heb vanaf op mijn vijfde ben ik bij IJsselmeer begonnen. Alle jeugdteams daardoor lopen. Toen rond mijn 17 eigenlijk overstap naar het eerste gemaakt. Daar toen eigenlijk langdurig contract getekend. Maar toen toch mijn 18e besloten daar weg te gaan. Want ik had Jamie Schaap voor me. Dat was toen nog onbegonnen werk. En die brak zeg maar toen net door. En toen ben ik naar NSC gegaan. In Nijkerk. Dat was toen eerste klasse. Toen was ik 18 jaar eigenlijk. En toen ben ik daar naartoe gegaan. Met John, onder leiding van John Kamphuis, natuurlijk wel bekend hier. Ja. Die heb ik 2 jaar als trainer gehad en het eerste jaar gelijk gepromoveerd naar de hoofdklasse. Toen heb ik daar nog 2 jaar gespeeld en toen ben ik naar de GVV gegaan. Ja, ja. En daar kreeg je te maken met de keeperstrainer Wouter? Wouter van Voorthuizen, ja. Ja, van Voorthuizen, ja. Hè? Ja. Die ken ik heel goed. Die heb ik bij, ik denk toen ik een jaar of 10 was, leren kennen bij IJsselmeervogels in de jeugd al. Toen deed hij daar het eerste ook al. En ja, sindsdien een hele goede connectie met hem en we eigenlijk bellen we sowieso nu nog wel wekelijks eigenlijk en ja, die ken ik heel goed, ja. Hij is vervolgens ook weer naar IJsselmeer gegaan. Ja, dat is toch ongelooflijk. Ja, ik heb hem nog een jaar bij GVV gehad en een jaar later was hij ook alweer vertrokken en nu zit hij bij IJsselmeer, dus ja. Nu zit hij goed. Hey, keeperswerk. Vroeger in de jaren 60, toen ik zeg maar met de jeugd aan het spelen was, dan was altijd keeper, dat was ongeveer degene die het minste kon voetballen, weet je wel. Die zette je dan op doel. Yeah. Maar volgens mij wordt het alleen maar belangrijker, de keeperswerk. Ja, ja, daar wordt natuurlijk tegenwoordig veel meer van een keeper gevraagd. Vroeger was het gewoon de bal tegenhouden, dat was je taak en dat moest je doen. Ja, tegenwoordig is het takenpakket veel groter. Je moet goed kunnen meevoetballen. Je moet eigenlijk alles wat de voetballers bijna kunnen, moet je als keeper tegenwoordig ook bijna kunnen. Dus er wordt veel meer gevraagd, ja. Ja. In die zin heb je wel geluk met deze keeperstrainer. Ja, want dat is heb natuurlijk ik wel gemerkt, ja. Voetballend wel een wonder, ja. Hè? Ja, die heeft een fantastische trap en dat merk ik op de training ook gelijk. Dus en ik heb het zelf nog tegen hem gespeeld, dus dat is ook wel leuk. Ja. Dus daar ben ik echt blij mee met hem als keeperstrainer. Stond jij trouwens op het doel toen Stef Nijland fantastische doelpunt pakte? Ja, dat was ik, ja. Dat was ik, ja. Toen ging ik ook weer helemaal uit mijn dak. Ja, dat is echt. Want dan heb ik daar wat minder herinneringen aan. Maar toen stond ik inderdaad op goal. Ja. Ja, die zou ik niet meer vergeten. Nee, die zou je niet meer vergeten. Nee. En toen speelde DVS een hele goede eerste helft, hè? Ja, we werden de eerste helft een kastje naar de muur getikt. Ja. En toen de tweede helft maakten we dat. Voor mij vlak voor tijd maakten wij nog een 3-2. Ja. We kwamen van 2-0 achter naar 3-2. Dus dat was eigenlijk bizar dat we dan nog omdraaiden. En je hoopt natuurlijk dat dit seizoen ook weer gaat gebeuren. Hè? Ben jij ook typisch een trainer van de balbezittende ploeg? Die steeds heel geconcentreerd moet blijven. Ja, ik hoop dat wel dat we dat voetbal gaan spelen. Ik denk dat ik het ook wel bij mijn pas kan vrij goed meevoetballen. En ik vind het ook leuk om in het spel gewoon betrokken te worden. Dus ik hoop dat wel dat we dat spel kunnen gaan laten zien. Want dat past ook bij mij. En dat zou mooi zijn. Dat zou goed uitkomen. Wat is het meest positieve wat jij kan? 1-1 of wat dan ook? Ik denk dat ik ben sterk in de lucht. Dus dat is denk ik wel echt iets wat ik goed beheers. Snel op de lijn. Voetballend prima. Ik heb een goede trap. Mooi. Dus ik denk dat ik eigenlijk alles wat een moderne keeper tegenwoordig nodig heeft, dat beheers ik wel vrij aardig. Denk Bart Verbrugge 2. Laten we het hopen. Als dat zou kunnen. Maar, ja, lekker, hè? Ja, ook een lekkere keeper trouwens. Ja, hè? Ja, supergoeie keeper. Ja, echt goed. Fantastisch. Dat je zo jong zo'n EK kan spelen, dat is heel goed. Ja, hartstikke mooi. Ja. Hey, Jan, je hebt voor 2 seizoenen getekend, hè? Ja. Daar voel je je goed bij? Ja, dat was de afspraak ook met toen ik met Davis op gesprek was. Dat wilden zij graag. En ik ben zelf niet anders gewend. Ik ben GV ook altijd eigenlijk met 2 jaar getekend. Dus dat was voor mij geen enkel probleem. Dan heb ik vastigheid en dan weet ik waar ik me 2 jaar lang op kan richten. Dus dat was helemaal akkoord. Mooi. Ja. Namens DVS TV en namens de supporters een heel goed seizoen dankjewel. Gewenst, Jan. Dankjewel. Komt goed.